Dus ik wil Tech Inc. en Divino ook ontzettend bedanken voor het leveren van deze drank aan ons. Lekker. Nice. En daar gaan we een hele mooie samenstelling van maken voor $9. Oké. En voor de mensen die niet weten, wat is eigenlijk aperitivo? Ja, Aperitivo is eigenlijk een evenement waarbij wij samen met onze suppliers samenwerken om een mooie samenwerking qua drank. En dat koppelen we dan aan eten. Dus het staat echt in het teken van genieten met elkaar. Heerlijk hapje, lekker drankje. Daar ontvangen we zowel locals als de toerist. En we werken dan vaak samen met een van onze entertainments eigenlijk. Dus denk hierbij aan een band, live entertainment. Zo beginnen we aankomende 5 juli ook met een DJ vanaf een uurtje of 5. En zullen we vanaf 6 uur aftrappen met live entertainment. Ja, nice. En moeten we reservations hiervoor maken? Of kunnen we gewoon inlopen en dan is alles geregeld? Nee, alles is geregeld. Geen reservering. U bent van harte welkom allemaal. Dus u hoeft niet te reserveren. De deuren staan open. Oké, nice. Ja. En is er ook een bepaalde prijs die hieraan gelinkt is? Ja, het is €11 zeg maar als je apart een gerecht bestelt. $11, zeg ik het weer. Ik moet No een beetje worries. wennen hoor. 4 maanden hier maar nog steeds. En $9 voor de drankjes. Wil je het nou als geheel, en dan heb ik het alleen over het eten, dan is het $50. En dan heb je het hele menu. Dus dat kan je bijvoorbeeld echt sharen. Onze menukaart geldt tevens ook nog. Dus daar kunnen gasten ook gewoon van bestellen. Ook niet op reservering. Onze heerlijke cowboy special, onze specialiteit. Bijvoorbeeld echt de highlight van de menukaart. Die geldt ook nog gewoon van onze Green Egg. Nou, love it. Het klinkt allemaal heel lekker. Ja. Heel en, Ik heb al honger. Ja, exactly. Lekker, hè, zo op de vroege ochtend. Die short rib en bourbon, drankjes. Alles gaat echt super nice zijn. En even kijken. Waar is Fusion? Ja, waar is Fusion? Het is gevestigd in het Alhambra Casino. Oké. Direct naast de ingang. Dat is goed te weten. En van hoe laat tot hoe laat zijn jullie open? En 5 juli hebben jullie dit, maar wat meer hebben jullie gedurende de week? Nou, de rest van de week, wij zijn gewoon 7 dagen in de week geopend. Dus onze deuren openen om 5 uur en sluiten rond een uurtje of 12:01. Hangt natuurlijk even van de drukte af. Met aankomend aperitivo gaan onze deuren ook om 5 uur open. Beginnen we direct met een live DJ. En zullen onze deuren, de live muziek stopt om 11 uur. Maar als het dan nog gezellig is, dan blijven wij uiteraard nog even open. En dan hebben wij ook een hele leuke eigen playlist die we kunnen draaien. Mooi. Nice. En ik zie ook, jullie hebben wine and piano experience. Vertel iets over de atmosfeer. Ja, de atmosphere is eigenlijk echt heel lekker lounge. We hebben elke avond live muziek. Dus dat is nooit een avond dat ontbreekt. We hebben een wijnkaart die we laatst nog helemaal up-to-date hebben gemaakt. Dus de gasten kunnen echt genieten van een heerlijk glas wijn in combinatie met gastronomie. Dus de Green Egg is toch altijd wel een van onze specialiteiten. Of is eigenlijk de belangrijkste specialiteit. Aangezien het natuurlijk hartstikke fancy en cool is om als gast te zien hoe jouw vlees daar live prepared wordt. Dus dat wordt je ruikt het ook gewoon. Je ruikt het, ja precies. En de gasten die vinden dat toch wel een hele bijzondere experience. Ja, en in combinatie met de wijn of onze cocktails, dat is natuurlijk het perfecte plaatje van een heerlijke avond binnen Fusion. Nou, ja, ik kijk naar de foto's en Facebookpage. En als mensen meer informatie over jullie willen hebben jullie een website, Facebookpage. Klopt. Talent, en dan kunnen mensen jullie ook volgen. Precies, en we gaan ook nog promoten. Dus verwacht een van deze dagen komt er nog een prachtige flyer online waar ook nog meer informatie op te vinden zou zijn. Oh, ja, exciting. Nou, bedankt voor het informatie. Jullie heel erg bedankt. Ja, en we zullen zeker elkaar zien op 5 juli vanaf 5 uur. Dus dan gaan we lekker drankje. Ja, 5 juli, 5 uur. Celebrating 4th of July. Zeker. Yes. Exactly, on the 5th of July. Ja, ze vragen toch, kunnen ze toch reserveren? Voor hun is het heel belangrijk dat ze toch een plek kunnen krijgen. Ja, uiteraard kan. Ja, Ja? zeker. Welke nummer of hoe? Even het telefoonnummer van Fusion. Ik moet eerlijk zeggen dat ik deze niet uit mijn hoofd ken. Maar dan zal ik hoogstwaarschijnlijk persoonlijk de telefoon opnemen. 280-9994. Ja, hartelijk dank. 280-9994. Ja? Oké, perfect. Iets nog meer? Ja, wil je nog iets mensen uitnodigen? Nou, ik heb er in ieder geval onwijs veel zin in. Ik zou heel graag willen dat u van alle harte welkom bent binnen Fusion op de 5th of July. Ik kijk ontzettend naar uit. Ik ben hard bezig met alle voorbereidingen.